Ik dacht het gedicht Luidje van Jelle Bangma. Luidje. Wij hebben volle nu voor de ziekte, mijn vriendinnen, ja en ik. Wij kennen wel een oerenluidje. En daarna krijgen wij de hik. Nou, dan moeten we wel een luidje. Zak je dat de hele dag. Ja, het is misschien wel nuver, maar wij zitten mij. Want wij luidje haast om alles. Ekkel is de souveneerd. Ik hoef soms maar één weer te sissen en dan gaat het al verkeerd. Ja, het is soms ook wel eens lastig. Om de squaltijd is het zat toer. Krijgen we dan een lietse onval, we dus leren voor de poer. Matten wij ons dus bedimmen. Denken we aan wat slims of zo. Ongelokken dat hij een D is, wat het is, dochter met haar. Meestal voor dat maar even. En dan is het alweer mis. Ik denk net dat dus nu voor de ziekte ooit weer te genezen is. Nee, een oor kunt net begrijpen. Ze verkleden us van gek. Vinden us twee hele wiezen. Giebelkont en giebelbek.